Welkom bij de Smite God Reveal voor Finaltasia Bellona, Goddess of War. Bellona had geen tijd om kastelen te bouwen of van die dergelijke magische onzin. Alles komt s'avonds in haar Japanse RPG game. Daar stond ze dan, Bellona. Bellona staat niet in een bloedbad, maar in een mooi bloembergje van de magiërs. Wanneer Rome nog maar net bestond, kwam Bellona aan met haar troepen Moogles. Ze kreeg hierdoor sterke, magische krachten. De jaren gingen voorbij en Rome werd ouder en ouder. Bellona vocht met alle magie die ze had en met haar vriend Lucius Cornelius Sulla. Sulla werd sterker door meer magie te leren en zijn dapperheid te trainen. Zijn tegenstander vreesde voor hem. Sorry again! En de Moogles hielden van hem. They cannot stop us! Bellona ging altijd mee op het tapijt. Ze braken door de oorlog en plunderden Athene. Sulla was onverslaanbaar bij zijn magische Bellona. Monster! Maar een Romeinse geest vroeg aan ze of ze weg wouden gaan. En huppelend liepen Bellona en Sulla weg. Met magie aan mijn zijde zal deze oorlog nooit meer wederkeren, schreeuwde Bellona. Aanmoedigend door Moogles viel Sulla aan met zijn legioen en nam de straten over. Aan de voorzijde stond Finaltasia Bellona alle Icelands te verslaan. Uiteindelijk wonnen ze het gevecht en Sulla werd de eerste levenslange dictator van Rome. Nadat Sulla in zijn regeerboom zat, werd Bellona aanbeden als een godin zoals wij haar kennen. Maar Sulla werd ouder en zijn oorlog was over. Bellona ging verder en Rome vergat haar. Maar de Moogles die zullen haar nooit vergeten. Bellona lost het allemaal op met haar magische zwaard. Ze tikt op de grond en daar stond ze dan, hoog boven alle kastelen op een prachtig bloemperkje. En bedaar. Stop. Nee, niet jij ook. Where are you going? Een momentje jongens. Sorry jongens. Bedankt weer voor het kijken. Like de video als je hem leuk vond. Abonneer als je het natuurlijk ook nog niet hebt gedaan. Dan hoop ik je weer de volgende keer te zien. Tot ziens.